Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. De Friese profclubs had deze week geen bal onrekken, maar toch speelt het er van alles. Sportclub Heerenveen zit in kwarten zonder technisch manager en Cambuur hopen toch nog in de eredivisie te blijven. Dat en het oren Friese Sportnijs bepraat ik mooi traaien in het soort bebieten sportjournalisten. Uw eigen Andries, het fenomeenbakker, de terrier van het Fries Dagblad Gerard Bos en altijd in de trie in Albert van Kijpema. Goeiem, dit is Bient Sport. Het komt erop del dat FC Twente dus nou waarom gaat naar de Jupiler League. Het is de eerste keer in de geschiedenis van de Eredivisie dat dat gebeurt. Dat voelt, zoals we alle zullen begrijpen, als een mokerslag. Het bin dus nog een heel soort as-as-as-maren. Maar er is een optie dat Cambuur in de Eredivisie bedoelt. Ik had het niet verwacht, nee. Ik heb ook wel een bizarre wending in het hele proces genoemd. De Graafschap en Willem II moeten haar een play-off wedstrijden winnen. In dat geval is Cambuur zo goed als wis van nog een seizoen Eredivisie. Go Ahead Eagles heeft vanavond een flinke stap in de richting van de Eredivisie gezet. En daar zag het toch heel lang niet naar uit dat NAC uiteindelijk toch gewoon zou winnen van Willem II. Ja, heren, Tieren welkom hier in de studio van Bient Sport. Intussen weten we dus in die de uitslagen, hè, want NAC wint dus thuis met 2-1 van Willem II. En de Eagles die maken werden gehakt van de Graafschap met Fjouwerien. Gerard, is er nog hoop van Cambuur? Nee, wel nee. Wel nee? Nee, natuurlijk niet. Die kans weer al hartstikke liets, maar nee, die uitslagen van Juster, dat gaat helemaal niet gebeuren. En al gebeurt het nog wel, eerst toch wonder dat de Graafschap het nog redt, want dat zal vooral het probleem zijn. Dan gaat Twente nog in beroep en rechtszaken en die hele rambam erachterom. Ik ga nog maar gewoon uit van FC Ossensa volgend jaar en FC Twente. Dus dat dan wel weer. Dat dan weer wel. Ja. Hey jongens, nog eventjes over het moment dat de KNVB het naar Boetentap brengt van dat FC Twente degradeert naar de Jupiler League. Een dag van deze cruciale wedstrijd. Wat voelt je van het moment van de KNVB? Ja, maar ja, wanneer moet je het dan? Of eerder of later. Gelijk naar ouder van de competitie, zoek ze. Ja, dat, met het oog op de play-offs is dat duidelijker. En ja, dan weet iedereen weer in het thuis is. Want dit nieren toch naar competitievervalsing of net? Nou, dat wie het al, terug Twente, hè. Daarom is dit besluit ik nam. Ja. Het is een heel legitiem besluit. Ik vind het een heel logisch besluit. Als je de regels doet treden en je zit in een competitie, ja, dan moet je eruit. Ik verwacht dat het hoger beroep van FC Twente niks uithalen zal. Maar goed, dat is mijn verwachting. Maar toen leidt de KNVB een gezichtsverlies. Ja, hoe denk je zo dan? Want het konstverslag in dat beroep, het kwartpleit van FC Twente? Nou ja, het aparte is dat die licentiecommissie van de KNVB, die had eigenlijk een besluit genomen wat helemaal net in de reglementen staat. Je bent twee opties. Of je krijgt nog een boete, en dat is dan €42.000 rom. Of je licentie wordt innomen. Punt. Twee uitersten. Ja, en het ene vies het licht, het oren vonden ze te zwieren. En ik maar de maatschappelijke functie van FC Twente zeggen ze van nou, dan krijgen ze weer een nieuwe licentie. Maar ja, dat wordt eigenlijk een beetje door die licentiecommissie op een wet te toveren. Dat ben we goed in Nederland. Ja, Polderen dus toch? Elke keer die heeft nou natuurlijk juristen erop, dat zal Twente ik. Nou, ze gaan al naar de burgerrechter, zeggen ze, omdat ze natuurlijk net de tijd hebben om te wachten op die centrale spelersraad, die dan ik nog dit advies eigenlijk van de licentiecommissie kan goedkeuren mat. En dan zou Twente daar nog in beroep kennen. Nou, dat wordt het al gevest te lang voor FC Twente. Dus ja, ik denk dat dit een enorme juridische strijd wordt. En die licentiecommissie heeft natuurlijk iets dienen wat net in de reglementen staat. Dat is natuurlijk absurd. Ja, maar als ze in beroep gaan, Albert, dan hebben ze ook nog het risico dat ze die licentie dus definitief kwijtraakt. Dat is toch een enorm risico wat Twente dan neemt? Ja, maar ja, goed. Ik bedoel het alleen nog wel logisch vinden, omdat in het voetbal alles kent. En dat is juist nou ik. En uiteindelijk heeft die KNVB een groot mandaat in alle zaken, maar hierin ik. Ja. En ik heb gezegd van ja, het mag net, het mag wel en is het terug zo geldig. Maar daar komt de rug er ook net uit hoe die bond dat alle jaar voor elkaar bereiden heeft. Nee, ik vrees me ja, het is echt wel kans, hè, want ik bedoel, het is natuurlijk net van je op Juster. Ze kunnen hier misschien ook wel wat rekening mee houden. Want uiteindelijk, wat Bakker zei, het klopt wel. Van dat het een licentie aannemen of veromzetten divisie, dat in principe net in de reglementen staat. Maar ze hebben de licentie aangenomen en wij waarom jong, zeg maar. Dus de kerst, nee, hè? ja, daarom. Nee. Dus de kerst is er van ze hen nog
piëteit gaan met Twente. Want ze hebben de licentie aangenomen en dan konden ze zeggen, dus zijn de bericht. Maar zo is het, we willen hem net kwijt, dus we jouwen hem naaien. Dus nee, zij ervaren FC Twente dit trouwens net. Nee, maar daar kijk me echt leuk om die volkswoede die daar in Enschede is. Want ik vind het machtig mooi clubje, Twente. En de meesten in Twente, ik heb kameraden daar, leuke meesten, maar ze moet wel even reëel wezen. Ik bedoel, ze hier niet gewoon opdoekt worden. En dan krijg je dit en dan door ze krijgen wordt ze een misdaad onder. Nou, dat moesten ze in Veendam en zo uitleggen. Ja, Veendam, Haarlem, die meesten zijn nog. Voor u, wij zijn opheft eigenlijk om volle minder als wat Twente die het is nu dat het Salet, dat dit al in zo'n let stadium bad. Want ik weet nog best dat Heerenveen de KNVB-beker won. Toen weer Twente wie al een topclub, titelkandidaat. 2008 heb ik het nog over. Ik weet nog dat ik met Henk Hoekstra van Heerenveen de Wolverhand hoe de financiële situatie van FC Twente, die we door 35 miljoen ongedekt in het reed. Dat ken helemaal net. Dan wist er zijn al malversaties pleegd. In al die jaren. Het is al je bijlappen, balansen binnen, oppoetstoffen, transfersommen binnen via rare constructies oermaken. Doinde komt er nog bij, nieuwere bureaus. Dat is een jarenlange wanbeleid. En dat is op het konto van Joop Munsterman te schrijven. En Joop Munsterman, dat wie de voorbeeldvoorzitter in Nederland. Van tal van clubs. Daar zijn 150 voetbal inside uitsturingen. Maar Johan Derksen West, waarin Derksen van de eerste tot de laatste minuut alleen nog maar Munsterman ophemelt. En waarom? Omdat Munsterman dat programma verzegt van gevoelige informatie. En dat is van informatie uit de voetbalwereld. Ja, en zo hebben we meestal gepositioneerd. En we ze dekt, ze worden betellen met goede PR. Trouwens, de heel soort clubs, want ze degraderen nou naar de Jupiler League, FC Twente. De clubs uit de Jupiler League, die hadden nou ook al berop ontekenen, want zij vinden het eigenlijk net eerlijk. Nee. Zij zeggen van, de kampioen van Takamia, die is eigenlijk al bekend. Ja, want Twente wil het mij een volle guttere begrutting. Ja, maar dat is de vraag, want Twente zou het zelf, we gaan in berop, want we hebben geen keus. Dus je zou kijken van, is het net raar om nou in berop te gaan, dan krijgt die licentie helemaal kwijt. Maar Twente zou het nou dus eigenlijk van, als we degraderen, dan gaan we failliet. Want die garantstelling van de gemeente... Dat is het politieke spel. Jawel, maar... Als die garantstelling verdwijnt... maar dat is net relevant, Andries. Dan loopt er niks hoor. Wat ik gek is van ze moeten op het leegste niveau van betellen voetbal beginnen. Maar wat is het leegste niveau? Ja. Is dat wel de Jupiler League? Nee, dat is de amateurs. Ja. Dan heb je mooie confrontaties daar, denk ik. Eerst nog leger dan wat heet dan? Ja, dat ze in de eerste divisie komen. Wat dan? Enschedeze boys? Ja, precies. Maar echt, ik zoek het allemaal ik zoek maar gewoon het verliezen en maar ook Twente weer. En dat is jammer. En dan gewoon volgende keer kampioen worden en klaar. En Cambuur profiteert dus uiteindelijk Ze zijn al een keer gedegradeerd, 84. Oké, kijk eens aan. Maar jongens, we beginnen terug naar je... Wat was dat als je? Heel kwart? Dat ze degraderen. Ik denk dat de KNVB en de licentiecommissie dit net het maatjes kennen. Dat er al de tassen die binnen. En dat Twente, denk ik, wel een goede zaak heeft om in de Eredivisie te bedoelen. Dat is mijn verwachting. Dat zou een havende. Heerenveen, Oude Sneun, toen pleegde Heerenveen het volgende op de eigen website. Dat Heerenveen en de technisch directeur Hans Vonk, die gaan uit elkaar. En dan citeer ik Luc IJzinga. Er is de afgelopen tijd uitvoerig gesproken, maar er waren helaas onvoldoende aanknopingspunten voor een verdere samenwerking. Beide partijen verschillen helaas van mening over de invulling en de werkwijze voor de toekomst. Zo zei het algemeen directeur Luc IJzinga. Komt dit eigenlijk voor jou als een verrassing, Albert? Nee, ik hier het wel verwachten. Sterker, het is geen zat het ik moest. Want de afspraak weer, iedereen voort. Van het one-tier board? Ja. Dus IJzinga heeft hem gewoon aan die afspraak houden. Daar komt bij dat er een negatieve beoordeling via Hans Vonk vanuit het personeel. De ondernemingsrie, het personeel, OSSH. Had IJzinga nou besluiten hier van ik ga terug met Vonk. Ja, dat zou heel opportunistisch wezen. Ja, er is van alles aan de hoorn bij Sportclub Heerenveen. Praten we aanstaan terug, want twee clubwatchers van Sportclub Heerenveen, Marco Timmer van Voetbal International en ik Roelof de Vries van Omroep Friesland, die jouwen in dit filmpje hun eigen mening. Dat lijkt mij een hele goede stelling en daar kan ik positief op antwoorden. Ben ik met jou eens. Hoezo? Deze man moet alle credits hebben voor het feit dat hij samen met Foppe
en anderen de club groot heeft gemaakt, Heerenveen groot gemaakt. Hij is 75, laat hij lekker van de wedstrijden gaan genieten. Het is en blijft zijn club. Ik vind, ga je er niet te ver in? Nee. Want ik vind ook wel dat hij zich wat minder mag mee bemoeien. En als hij zijn advies geeft, dan is het klaar. Hij geeft zijn advies, maar je moet het eigenlijk overnemen, anders heb je een probleem. Je geeft zelf het antwoord al. Dus je moet het afstand van nemen, meer, vind ik ook. Ja. Maar je mag hem toch wel gebruiken nog? Ja, zeker. En als er niet meer goede adviezen heeft, dan kan hij ze keurig bij de directeur neerleggen. Maar hij moet zich verder niet meer mee bemoeien. Ik vind het absoluut een goede beslissing om het contract van Hans Vonk niet te verlengen. Omdat er te veel mensen binnen en ook rond de club waren die ontevreden waren over het functioneren van Hans Vonk. Qua communiceren, beslissingen die hij genomen heeft, spelers, personeel vooral. En bovendien heeft de ondernemingsraad, zakenclub, stichtingsbestuur al aangegeven. Schone lei, dus opnieuw beginnen. Hans Vonk is verder een prima kerel, maar Hans Vonk is geen technisch manager. Zo simpel is het. We zijn het met elkaar eens over deze stelling. Op deze stelling zijn we met elkaar eens. Dat is wel een beetje saai. Ja, maar ja, kijk, de feiten die spreken in het nadeel van Hans Vonk. Ik vind het eigenlijk heel gênant wat Hans nu doet in de media. A, is de club Heerenveen er niet bij gebaat. Hè? B, als anderen dat doen, moeten ze direct op het matje komen bij. Je kunt je afvragen in hoeverre dit eigenlijk een echte clubman is als je zoiets doet. Nou ja, en C. Vind ik. En C, hij had er nooit mogen zitten op die gronden. Wat ze eigenlijk de anderen verweten, hebben ze zelf uiteindelijk na de revolutie ook gedaan. En dan nu dus toch weer de dezelfde mensen neerzetten op posities die zij zelf wilden op dat moment. Ja. Hij moet zich echt nog bewijzen, vind ik. Ik vind het echt te vroeg om al te zeggen van Luc IJzinga is de juiste man op dit moment. Hij heeft volgens mij de juiste stap genomen om in ieder geval het aan te kijken. Hans Vonk functioneert hier wel of niet. Verschillende geledingen binnen de club toch eventjes te informeren. Maar hij moet zich gaan bewijzen. Hoofdsponsor binnenhalen. Nieuwe technische man binnenhalen. Komen er genoeg goede spelers? Kan die spelers verkopen? Is zijn netwerk goed genoeg? Ja, er is nog wel wat te halen en te winnen. Nee, zeker. En hij moet op alle fronten ook leveren. Want hij weet ook dat du moment hij dat niet doet, er Riemer goedgezinde media zijn die hem gaan aanpakken en zwart maken. Ja, dat wie de heren analisten Marco Timmer van Voetbal International en Roelof de Vries. Er wordt wel zijn dat Hans Vonk hem heel bot beïnvloed liet, toch eerder vastzitter Riemer van der Velde. Had Luc IJzinga hier mooi, toch het voortsturen van Hans Vonk, nou definitief de band met de eerder vastzitter Trostnijd? Ja, maar hier terug neemt de druk op hem ik daar. Op Luc IJzinga? Ja. Welke druk? Nou, de druk van Riemer en Foppe. Hoe zien ze dat dan? Via de media. Dus dat zal dan barren via de Telegraaf, lees Jaap de Groot en de Leeuwarden Kranten, lees Johan Mast. Van de week het Riemer Luc IJzinga al bellen. Als het naar me luistert, dan schakel ik de pers in. Nou, dan krijg je een hele rare campagne. Zouden we die al een paar keer eerder gaan, hè? Zat die al vanaf 2006, 2007, via het wordt. Ja, en dan is de vraag wat IJzinga stenen bloed. Maar dit niet naar in maffiapraktijken? Riemer en Foppe opereren als twee maffiabazen. Ja, omdat het buiten de organisatie omgeeft. Zo, er zijn twee sporen. Of Vonk die bloed en dan wordt het beleid bepaald bij Riemer in het vishok. Of er wordt maar een brutsen, een contract net verlengen. Ja, en dan krijg je een campagne. En die is erop beruchten om die directie voor te krijgen. Maar zal IJzinga deze campagne, lastercampagne, dan eigenlijk die dan viert wordt, toch de media-ek. Zal IJzinga dat overleven? Nou, ik denk van net. Maar IJzinga heeft wel het voordeel dat hij wordt wel dekt en drogen in de organisatie. En hij heeft een hele sterke voorzitter van de RVC achter hem. En dat is Kees Rozemond. En die is wel wat wend. Dat is een personality. Een hele aardige man. Dus die is net gauw lang kennen. Joviaal in de omgang. Maar ik een sterke figuur. Maar even over die lastercampagne. Ja, want wordt er een lastercampagne viert in de Friese media door werkers bij een kranten? Ja, maar dat wordt al heel wat uitdrukken. Ik bedoel, we zijn er toch zelf bij. Laten we wel wezen. Ik vind dat je dat... misschien speel je altijd wel lijntjes hier en daar. Maar uiteindelijk moet je beoordeeld worden op wat je doet. En als IJzinga gewoon goed doet, dan hoeft er helemaal net zo'n campagne te komen. En ik denk dat hij wel
bekwaam is, zeg maar, in het politieke spel. Volgens mij is de campagne is al gaande. Die is 2 weken alleen in de Telegraaf al begonnen. Ja, maar dat en had de krantenkap van de opvolger van Vonkenschen was wie het maar. Ja, maar de Telegraaf is de Telegraaf. Ja, maar de Telegraaf is ook de oude krant in deze. Ja, dat kerst op je. Dat is natuurlijk ik in de tijd van Robert Veenstra's vastzitter. Dat wist ik al heel erg anti-Riemer op dat stuit. Nee, ik ben helemaal niet anti-Riemer. Nou ja, op een gegeven moment is het wel ontstaan dat al criticus virus van Riemer en zien optreden. Hè? Dat is nou ik zo. Ja, nou, maar dat dacht ik wel blikken, want dit komt helemaal niet goed, zeg maar. Er is net een club zat te besturen. Nee, maar als ik me vraag even aan die stellen, mooi. Dus hij is vanaf Vonk die met voort. Dus Riemer en Foppe die beginnen met de anti-campagne. Ken ik zo wijzen dat bijvoorbeeld Vonk, Voortgeert en Riemer en Foppe toch nog mooi Luc IJzinga wel goed communiceren in Bloer? Is het echt een Vonk keppelen dat Riemer en Foppe nou niks meer te sissen, hè? Want dat willen bij mij niet. Nee, maar waarom moeten die wat te sissen hebben? Nou ja, die hebben geen formele functie. Nee, maar ik kan me voorstellen als je die man bij de club wil groot maken. Nee, dat heeft Abel Lenstra niet. Nou ja, oké, maar daarna, vanuit de tijd, vanuit de jaren 80, naar nu, ben Riemer en Foppe natuurlijk worden bij de man die de identiteit aan de club doen. Maar ik val Heerenveen nog zo'n 40 hier. Ik heb Heerenveen in die zo'n 40 hier nog net zo min voetbal in als nou. Nee. En er zijn hele grote problemen. En dat weten Riemer en Foppe ik. Ik ben maar die eens dat zo'n Hans Vonk bijvoorbeeld is een goede keeper geweest. Maar hij was teammanager bij AZ. En daarvoor hier is Johan Hansma bij de club. Die heeft ook net ervaring hier als technisch directeur. Dat valt me net alleen op bij Heerenveen op, maar bij een heel soort club. Ja, maar Johan Vonk wordt dus nou terug Albert voortzetten als een soort van lakai van Riemer van der Riemer het altijd zijn moest nooit een keeper als trainer, een oud-keeper als trainer. Nee. Dus ik nooit het technisch beleid bepalen laten door een oud-keeper. Nou, ja. Maar het gaat hem alleen nog maar om van, ja, heb ik iemand in die organisatie zitten die mij informeert en die docht wat ik graag wil. Ja. Dat is heel uit. Even naar Gerard. Vonk hier net, de persoonlijkheid is net de sterke man op dit plak West. Want onervaren, volle contacten. Maar Riemer dan bijvoorbeeld. Zomaar keepers die het helden binnen, notabene toch een oud keeper. Natuurlijk doen maar die Noring. Ja. En die tweede keeper en zo. Precies, dat soort verhalen, dat is wel bekend denk ik. Maar goed, en dan hebben we wel Riemer en de invloed. Maar zo IJzinga zit er nou, die had heel slim geweest in mijn optiek. Toch vond ik net met 10 eruit te werken. Maar gewoon hier te Jaans is maar. Dan kunnen we naar de boetekant zeggen, ja, we hebben bezocht. Nou, het werkt net. Vond ik eruit. Nou, uiteindelijk hier ik een steun binnen die club. Dat is ik al 2 jaar zat denk ik, want dat wie net alleen maar no, maar dat wie jij er al zat. Dus wat is belangrijk? Dat IJzinga de tijd krijgt en dat hij sterke mensen om zich heen verzamelt. En dan komt het dus bij de volgende vraag, want we hebben het weer Riemer. Maar als je vanuit Heerenveen oogpunt redeneren, kan je beter praten over waar het Vonk vervangen. Nou ja, precies. Daar maar wat toe hebben. Ja, maar dit moment is zeer ongelukkig, want we zitten dus weer midden in de transferperiode. Foppe de Haan had al eens een keer onjoen. Er moet eigenlijk een nieuwe spits bij komen, of Veerman of tevreden Git Vot. Ja, waar moet aan zo'n die nieuwe spits helje? Dat is dat Vonk dan nog die Vonk dan contracten maar bemoeien. Dat begrijp ik net. Nou, Foppe had het al roepen in de media, in de laatste krant. Foppe roept alles in de media. Foppe roept dingen in de weken van ik blijf dat met DS zitten, wat ik nu vind. En een week later zei dat Vonk dan net verlengd wordt. Los van Foppe, waar moet er nou een nieuwe voetballer helje? Op welke positie dan ook? Nou, is dat Vonk dan nog? Maar IJzinga komt toch straks maar een opvallen. De Rusland die vrij vierde maar wie het nou ja, en ze lezen wat opscheppen. Ik bedoel, de beste keuze is Johan Hansma. Ah, wel nee. Hansma weer waarom? Ja, die heeft toch ook een besmet verliezen. Die kerst dan net waarom? Die heeft geen enkel besmet verliezen. Als ze die waarom helden, ja, die heeft toch net zien. Maar Robert Veenstra, toen de normen er waren bij de club 4 voortwien, keerde hij toch duidelijk het spoor van Hansma. Door kerst Hansma net verwieten dat Hansma geen normen en waarden heeft. Nou, ik zeg niet dat hij geen normen en waarden heeft, maar je beoordeelt zijn man op zijn dieren bij zijn club op het moment dat hij Veenstra daar aan het roer stiert. Als die nou waarom neemt, dat kan je net serieus nemen. En Gerard Nijkamp, die wordt dan ja, maar je kent er net niet. Je kent Veenstra, wat de kleur van Heerenveen het is. Dan kan je toch net in één keer zeggen van dat alle maaaiwerkers besmet binnen omdat die toevallig bij Heerenveen. Nee, maar Hansma die koos toen de kant van Veenstra.
Duidelijk. Hans had nooit de kant van Ja, Fons zeker wel. Ik heb me nog wel een interview herinneren in Elf voetbalmagazine. Maar hij moest er wel mee werken. Want Ja, maar Hans stelt Veenstra net aan. Maar los van wat wij ervan vinden, dat IJzinga slim is, dan stelt er net zo'n man om. Want dat kan alleen nog maar een nadeel. Ja, maar door je Jimmy toe kwaliteit. Ja, maar dan... Ja, dat is Hans. Hans zijn beleid is succesvol geweest. Zo, ik snap net dat Vonk net meer draagkracht heeft. Want Vonk is een hartstikke aardige kerel. Is een echte clubman. Dus in dat opzicht markeert er niks aan Vonk. Nee, maar alleen Heerenveen stiet er nou qua selectie net goed voor. Ja, dat kiest toch eigenlijk wel Vonk verwieten? Nou ja, een onevenwichtig. Je kent de balans op mandje en dan krijg je ze van, nou ja, er zitten net volle credits bij van Vonk. Dus zo is het eigenlijk, Hansma is een goede vervanger, eventueel wel van Vonk. Wat vind je hem dan? Waarom? Want ik bedoel, die papa is ook heel in zijn periode. Marco Papa? Ja, nou dat heb ik al eens jongen. Hoeveel dat kosten het? Onder club. Ik bedoel, nog even een verwieter van Johan Hansma. Dat ben ik wel maar niet eens. Maar is het vast zo'n club net gewoon beter? Heeft een man zitten, Luc IJzinga, moet er dan net gewoon een fris gezicht. Iemand die het verstand van zaken. Ja, dat is zeker wat te zeggen. Nico-Jan Hoogma wordt neemt. Maar goed, die zeg maar Heracles altijd. Maar die had al een keer al werken. Maar een echte nije sterke man, denk ik, als hij er komt. Die gaat toch maar Riemer en Fappen lekker een bakje koffie drinken en die komen er toch onderling uit. Want Riemer en Fappen... met Riemer en Fappen er dan bij? Nou ja, dat is al die kritiek. Dan ben je toch geen sterke man. Dan ben je toch geen sterke man. Je kent toch altijd de bloedmootje van de know-how van Riemer. Het is toch echt zonde wezen dat je daar know-how. Dat je daar geen broek van hebt. Absoluut know-how. Daar kan je net omheen. Ik maak scouten vroeger. Riemer is een van de weinige vastzitters. Ja, maar je veert ik nog horen meestal is Ime Kuiper. Ik bedoel, Riemer is al jaren uit het voetbal waai. Ik uit het technisch beleid waai. Hij was zijn invloed voor Hilde litten. Maar wat kerst nou nog? Wat heeft hij nou nog voor die club verzinnen? Ja, maar het is wat het probleem is. Dit gaat weer de typische Heerenveen-kant op aan van kamp dit en kamp zo. Het wordt al gepolariseerd. Je gaat de club maar naar de blik. Die moet je nooit serveren, maar die moet je wel broeken om zijn kennis, want dat had er heus wordt, dat had er wel bewezen. Maar ik ben net dat het te volle invloed heeft. En ik bedoel, Ians IJzinga, die moet je de tiert aan en de mogelijkheden en die moet een sterke kerel opstellen. En dan moet het over voetbal gaan. Waarom? Hetzelfde sterke kerel. Als het net over voetbal gaat, ja, maar hij is geen voetbalman. Dus hij moet een sterke voetbalman opstellen. En als ze dat net op een rit krijgen, dan moet Heerenveen erom denken dat ze net de volgende Willem 12 NAC Breda willen. Is die koers echt reëel? Want de vorige keer bij die vastzitten van de Rieve commissaris, van knokploegen hebben we gewoon mensen die bedriegen binnen. Ja, en dat is heel ernstig. Want als die media, die campagne die ze dan voeren, als die media net terugslagjouwend is en dit net voor Riemer en Fappen winnen, dan komen er andere dingen. Dan binnen of jouw keer is er een soort van knokploeg optreden die bedriegen. Maar waar zit hij dan achter? Ja, maar ja, dat gebeurde met Cruijff bij Ajax ik. En wie erachter zit, ja, het zijn gewoon telefoontjes, ging er maar op uit. Maar zit Riemer er dan achter? De burgemeester Seert van der Zwan, die had Arne Hettinga op miljoen opbellen. Hij zei, ik moet die vannacht dag en nacht bewaken. Ja, dan ben je schokken binnen een uur fut. En hij wie net de eerste en net de enige dus. Nee, maar waar zit hij dan achter? Ja, dat is het duistere machtsspel. Het duistere machtsspel. Ja. Nou ja, wat ik van Heerenveen, want dit kan je natuurlijk net beoordelen, dat weet je net, dat het zo is. Nou, dan moet je het van de Zwan. Nee, dat zou ik best kennen. Maar wat ik van Heerenveen, en dat punt ook maatje, ik bedoel, we hebben het nog over persoon, wie maakt naar technisch directeur weer, et cetera, et cetera. Maar ik denk dat het voor Heerenveen volle problematischer is dat er 4 miljoen minimaal extra per jaar uitgeeft en dat erin komt. Maar het contract met sport staat. Die hier maar omleeg en natuurlijk met het commercieel met de volle meer inkomsten. Dat moest je anders beschouwen. Maar dat is toch Sportstad is ik daar wordt ik oudlast. En dus via Sportstad wordt er ik weer een eigen vermogen won. Dus en Sportstad wie nodig om Heerenveen grutter te maken. Ja, we praten er aanstaan terug, jongens, want de tijd tikt echt terug. We moeten eerst eventjes naar, daar is hij weer. De quiz. Daar zijn we weer met Arjen Sportquiz. En de vraag van deze week gaat over Oscar Zijlstra. Want de Cambuur-doelman wordt een nationale held als hij op 9 november 1984 scoort met een 4 uur traap.
Maar wie doet het chistonder? Is het A, Sportclub Heerenveen? Is het B, RBC Roosendaal? Of is het C, Willem II? Mail je antwoord van waasje naar pient@omroepfriesland.nl en win dit legendarische Cambuurpakket. Ja, het goede antwoord van Verlien Wieke trouwens, wie FC Den Bosch. En dat hier Paul Gjaltema uit Dron riep goed. En de prijs die komt zo gauw als mogelijk die kant op. Heren, we binden er ontdaan. Nou, het laatste, even heel kwart, het laatste nieuws nog van het Heerenveen front. Want Jaap Stalenburg, die wordt rietslid. Maar de gemeente Heerenveen, daar blijft maar wijzen, jongens. Ja, dat is de aankoop van de zomer, hè? De aanwinst van de zomer voor de politiek Heerenveen. Als hij lekker kritisch is als sportverslaghouder, dan beleven ze er nog wat. Hij maakt nog wat politiek correct wijzen, dat is net zijn sterke punt vanzelf. Spelen nog, kan je zeggen dat de gemeente waaruit er financiële problemen is, want als je de demo is nog zo gekend. Ja, we gaan naast weer terug, jongens. We praten weer terug, want ons zag hier Beansport op televisie. Maar je weet dat, we gaan nog even wat langer terug op internet. Zorg ervoor op omroepfriesland.nl/beant. Dus, ik ga er vanuit, ontaast en nog eens alvast een goed weekend. Dag. Bjoen, welkom waarom bij Beansport op internet. De heren zitten nog altijd aan tafel. Gerard Bos van het Fries Dagblad, collega Andries Bakker en Albert van Kijpema. Heren, het oren Frieske Nijs, want dat ben we niet gekeken helemaal net aan taakkamer. Dat zoek ik nog eventjes. Dat kunnen we nog mooi van. Pieter Wening, hij dacht het goed in de ronde van Noorwegen. Hij had juist de tweede etappe op zijn namen schreeuwen. Ik heb even een sjen. Ja, en Pieter Wening die pakt net alleen nog de etappe-oorwinning, maar pakt ook de leiding in het algemeen klassement. Even de ronde van Noorwegen. Hoe belangrijk is deze ronde? Nou ja, het is een van de rondes van een land. Het is net een superbelangrijke ronde. Hè. Het is tegelijk maar het Giro d'Italia. Dus het zijn al die jongens die daar net om meedoen. De Roompad werd Pieter meedoet. Dus de mindere rieders doggen dan mooi? Nou, ik zie net dat er mindere rieders binnen, maar vaak ik ploegen die net uitnodigen worden van zo'n grote koers. En Roompad is net uitnodigen bij de Giro. En mensen die het nog programma hebben, bijvoorbeeld die Boas van Hagen, dat er ik maar. Het is een Noor natuurlijk, dus die wil graag in eigen land rijden. Maar het deelnemersveld is natuurlijk wel wat zwakker. Ja, die Hagen zit trouwens op de vierde plek, hè? Ja, maar dat doet niks aan de prestatie van Pieter. Ja? Nee, maar wat zei dit over Pieter Wening? Hij is 24 jaar, hij eert het hartstikke in de fit. Zo, hij had natuurlijk een erenlijst inmiddels. Dat onderschatten we misschien wel eens. Maar misschien wat Roy het won had en ik in grote rondes. Maar ik dit soort dingen, dan ga je naar Roompad, een beetje opbouwen, zogenaamd, op papier. Maar dat geldt voor hem dus net. Maar hij gaat gewoon terug, maar ik mooie resultaten boeken. Hè. Hij kan daar ook denken van, nou, ik fiets mijn rondje en hetzelfde wel. Maar toch waren zegens. Hij breidt toch zijn erenlijst. Ja, maar wat droogt hem dan nog? Ja, een goede etappe heeft gepakt. Het is een liefhebber en een prof. Ja. En hij is naar Roompad gegaan. Nou, eigen seizoen, omdat hij natuurlijk net meer bij zijn grote ploeg opdrachten uitvoeren woe. Want dan moest hij toch vaak in het eerst van oren rijden. En bij Roompad is hij eigenlijk wel de man. Dus hij maakt wandelen wat hij wil. En dat past wel bij Pieter. Pieter is wel wat een vrijbuiter. Werd hij dan de beste successen boekt. Ja, het wordt nog deze ronde onder mij snijden. Zou hij hem winnen kunnen? Ja, hij heeft de leeftijd mooi. Dan best mooi 34 jaar. Bist toch net oud als hutfietser. Nee. Dus hij moet makkelijk mooi kennen tot zijn 40ste. Ja, maar deze ronde ik winnen kennen, zou die op zijn naam schrijven kennen? Ja? Die etappe van Joert wie nog bezig. Ik weet net nog toch 20 kilometer die jij krijgt? Ja. En, maar normaal gesproken met Roompad dat wel controleren kennen. Maar goed, hij is bergop een van de sterkste, als hij dit net won. Zo het mooie is van Pieter Wening, want die fietst altijd hetzelfde, hebben we je wel eerder zijn. Maar het mooiste was, die jongen gewoon nog 4 jaar lang nog staat terug. Of 10 hier, die moet nooit ophouden eigenlijk. Kent natuurlijk net. Maar het is gewoon mooi om naar te zien. Ja, maar wat typisch is dat hij in Nederland krijgt hij net de waardering eigenlijk die hij verzint. Het is altijd ruggen op oren renners. Ja, hij is knecht. Zijn ze Geesink bijvoorbeeld, maar ik denk dat St. Pieter, als die erenlijst van Pieter niet op die van Geesink-lijst, Geesink is wel in de top 10 eindigen in de Tour, dat wel, maar echt qua overwinningen, heeft Pieter een betere list. Ja, maar puur naar prestaties kun je dan misschien wel zeggen dat hij misschien wel de beste hutfietser wie in de historie van Friesland? Ja, dat sowieso. Ik ben een fan van Liewe Wester, dat wist. Maar ik denk dat als het Kiersmaas dat Pieter Wening natuurlijk in een roze trui rijden, een Tour-etappe won, een Giro-etappe won. Ja, Liewe is ik hartstikke goed. We hebben 2 toppers echt die tegelijk koersen.
in Friesland. Maar Pieter is wel, denk ik, de allerbeste. Zoals toch knecht best in het peloton, en wat hij toch is, nou, dan krijgt, en ik ben het wel mooi eens, hij wil het onderwaarderen, maar ja, dan stiet nooit in die spotlights. Nee, maar ik hoop dat er al winst dan wedstrijden. Een buitenlandse ploeg, dat helpt dan niet, maar dan ben ik wat uit. Ja, ik ben bij de Rabobank ja, ploeg. dat klopt. Waar nooit de kaart Pieter Wening pakt. Nee. Dus Daarom is u eigenlijk voor het niet. Ja, hij heeft eigenlijk best te lang bij de Rabobank zitten, achteraf. Die volle jaren krijgen wat die media door. Dan krijgen ze bij Heerenveen, valt bij Riemer en meer aandacht dan een club zelf. Ja. Die akelige media zitten we met 3 journalisten aan tafel. Of jouwer. Die akelige media. Jongens, dan een orenvries. Pieter-Jan Postma van Ter Kappelen had een bronzen medaille hellen op het WK in Italië in de vindklasse. Ja, dat voelt heel goed. We kwamen hier eigenlijk heen voor het hoogste podium. Maar alles viel niet op zijn plaats. En we hebben toch gisteren even de knop omgezet om vandaag volledig te vlammen. Ja, dat zei Pieter-Jan Postma. In totaal was hij 4e WK-medaille. 2 keer twat, 2 keer tred. Ik had de vraag van zelfs, komt er eens een keer een gouden medaille? Ja, hij zat er ook hier, dan kan dat net missen. Hij is ook iemand die trots zet. En als hij er een keer naar griep, dan is het net een man die uit balans rekt. Nee, zo liep het wel, hè? Ik bedoel, hij had natuurlijk een vreselijke mispeer op de Olympische Spelen in Londen. Krijgt net op het erepodium. Zie je er dichtbij toen, hè? Ja. Maar hij heeft een hele aardige natuur. Het is een hele positieve jongen. En die rucht het hem heel makkelijk weer op een nieuw doel. Ja, dat je het bij een goede sport. Maar volgens mij wordt er wel wat onderwaardeerd. Want? Want als het toe zielen heeft, dan denk je toch snel om Marit Bouwmeester. Zeker uit Friesland wij. Maar hij is natuurlijk ook een fenomeen op zich. Want ik bedoel, hij had misschien net dat Olympische succes gehad. Maar natuurlijk wel orenprestaties. En het mooie is wel, als hij nou tijdens die Spelen in Rio nou eens een medaille winnen zou, dan krijgt hij misschien die extra erkenning. Ja, maar is dat de mogelijkheden? Want hij jet net mij wel bij de koershouders. Als je treden wordt op dit soort toernooien, dan krijg ik een Olympische medaille. En dat zou eigenlijk mooi zijn, want dat is ik zo mooi. Dit ben van die sporten. Ik bedoel, ik zie je net zitten en zeggen dat ik er een protodoel heb, maar dit ben ik van die sporten. Maar de Olympische Spelen, krijg je als waterpolo en zo. Dat is juist ons nooit nee, maar dan maakt zo'n man aan het zielen en dan is het de slotdag en dan krijg je dubbele punten en dan denken we toch verdorie. We zetten alle voor jou in de wekker. Midden in de nacht, we zitten er plat voor. Ja, wat wel mooi is voor hem is dat hij eigenlijk een hele lange carrière had. Want die eerste zilveren medaille wint volgens mij weer 2000 of zo. Dus dat is Jochen Jelien. En dan hield hij het nog in die top mooi dan. Dat is natuurlijk hartstikke goed. Ja, we kunnen trouwens ook hem onopvallen lezen, want na je weekend dan zit Pieter-Jan Postma hier aan deze tafel. Nog even waarom naar het voetbal, want er zijn weer wat transfergeruchten. Cambuur had al wat nieuwe spelers hellen. Maar bij Heerenveen, die zit er achter 2 spitsen hoor. Vincent Vermeij van de Graafschap en Lars Veldwijk van PEC Zwolle. Ben dat type spitsen, bij vast ook zoiets van, ja, dat kan mij wel bekoren. Dat doet die Hans Vonk toch best wel aardig. Nou, voor mij net. Want dat is net een goede voetballer. Alleen nog wel een goed karakter. Veldwijk is wel een goede spits. Ik een goed karakter. Het past wel bij de club. Ja, maar ook. Ja, waar speel je maar Heerenveen? Ja, waar nog een rijtje? Nee, gewoon top middenmoot. Ja, nee, net top. Ja. De ambitie heeft natuurlijk te wezen Europees voetbal. Plak 4, 6 zo'n. Daar was het mooi dan. Ja, is net goed genoeg. Nee, maar ze ging het er ook van hoe wil ze spelen met Heerenveen? Want ik bedoel, we weten natuurlijk net precies wat Streppel wil als trainer. Maar het is wel belangrijk, Heerenveen hier was die spitsen die we van groot belang. Door de jaren heen. En dat is de spits, dat ken je in het elftal van Heerenveen. Een soort kapstok wijzen. Nou, het Streppel ik als speel je wil, dan is het dus essentieel wat voor type uit je haalt. Want dit ben ik wel 2 verschillende types bij. En je hebt dan die boetespelers, de Senelli's en de Larssons. De circusartiesten op de flanken. Ja, maar ik ben net mens. Een goede voetballer is een goede voetballer. Wat voor type wat het ik maar is. In de top, maar dan... Gerald Sibon, wie een heel ander type dan Alfred Van Bogerson. Maar één ding, maar qua voetbal... wie Sibon zelfs nog beter.
En dat ben deze spits net, die is toen nog niet aan het test. Dus je zit er qua voetbal te kwad. Dus geen niveau Heerenveen, moet je net helden. Maar ja, maar die twee die ze nou hebben, die ken het ik net van. Nee, waar maar de fot, want Foppe de Haan het al zijn, het al twee skiemer litten. De Matsavisha in fot, dat is beide fot. Ja, tuurlijk. Ja, want die als je net goed genoeg bent, dan ben je net goed genoeg. Dat is een stukje kapitaalvernietiging. Ja, nou ja, goed, maar dat is het. Dat is niks nice. Dat is betellen voetbal. Ja, nee, dat gebeurt. Die tevreden is ik nou een beetje op het laatste moment helft vrienden hè? Dat hier dus ik net de eerste keuze. Nou ja, dan komt dat ook de gevoelige kwestie misschien maar Vincent Janssen terug. Dat ik, ja, maar ze ben ik net als invaller goed genoeg. Nee. Dus voor de bank ben ik net goed genoeg. Dus er moest er afscheid van nemen. Ja. En mijn Veldwijk in de spits kerst ik net voetballen. Oh, maar Veldwijk zo vol. Ja. Nee. Heerenveen moet altijd, dat is Heerenveen, dat we in jongetje 90 zijn, jongetje 80, jongetje 70. Heerenveen met een voetballende spits zijn. En Veldwijk als tweede spits, dat zou we ook kennen. Maar dan mag het dus als een soort jongeling hebben, want dan heeft het Jelte net voor. Als dan gearriveerde spits heeft die dik naar voetballen kent, dat Jelte heeft het dan, hè? Nou, die moet je ziekje. Dat is toch een kwestie van scouten. Ja. Ja, misschien nog en je moet ze gewoon, zulke mensen moet je gewoon opleiden. Je moet hem nog wel bij de C's zijn, bij de B's en bij de A's. Dat was een mooi putje voor Riemen van der Velde om even te scouten ergens in het hege noorden. Ja. Jongens, even voorom naar Juster. Er ben wel meer. NAC Willem II, even naar de train van Jelle. Ja, de laatste wedstrijd van Jelle ten Rouwelaar in een joggenseizoen bij NAC Breda. Prachtige televisie natuurlijk, de trainer van de Jouster. Had Jelle ten Rouwelaar nou eigenlijk alles uit zijn carrière hellen? Want hij was natuurlijk aan het begin sjoen als een zeer talentvol doelman. Ja. Bij PSV had hij toen, wie kreeg wat een heeg van hem. De oerstap van Emmen naar PSV. Ja. En daarna is hij bij NAC uitgegroeid tot een clubicoon. Dat vind ik al een hele prestatie. Ja. Dat als Friers en Mutens in Breda. Een cultheld. Ja, dus ja, in die zin. Hij zelfs nog een Nederlands overtal het hellen. Als trainer doelman. Hij hier natuurlijk was in Beheinings als keeper. Hij is net een geweldig. Het is een beetje een gemaakte keeper. Hij is ontdekt door Jan de Jonge. Het is net een geweldige keeper. We hebben Auronieren bij NAC ik jongen. Ja goed. En op een gegeven moment degradeer je dan ik. Het is, hij heeft nog wel een mooie afschiet. En dat gun je zijn jongen dat hij natuurlijk bij een club voetgiet, werd hij toch in de anaal met een veterantje eromheen te boek komt. En het is natuurlijk, hij had de train, maar dat had ik de mensen in Simemmers lessen staan. Dus met 62 hier worden. Misschien had hij de 60 net iets helpen. Nee. Goed ken, Betters, een man van sportelijk bijhouden. Ja, dat giet er dan wel even in je om. Vergeet dat net. Jelle houdt het zelf net aan, maar dat spelen natuurlijk echt mooi. Dat zijn momenten. Hè. Dat is toch voor hem een glorieus moment. En dan weet je dat je houdt en je mem dat net mooi maandje. Nee, dat giet dan trooi heen. Wat dat allemaal vond ik in Deventer, hè. Die uitwedstrijd in Go Ahead. Dat vond ik eigenlijk ook een van de hechtpunten van dit seizoen altijd giet over verbroedering van het voetbal. Hè. Want het voetbal is altijd zo hard, Jilt is zo belangrijk, maar dat wie echt nog zat het ik in. Wel een Trouwelaar die er even toch steun krijgt van hij is natuurlijk een opmerkelijk persoon, dat klopt inderdaad. En dat had natuurlijk wel een reden, want hij is net zo'n popiopie voetballer en zo'n hypefiguur. Hij is wel altijd zichzelf bleun. Dat is direct wel eens voor uitlaken of dat soort dingen. Of minmaken in stadions door het publiek of belachelijk maken. Maar hij wordt uiteindelijk gewaardeerd. Want de Go Ahead Eagles supporters die dat doen inderdaad. Ja, dat zei het wat. Ja. Dit soort beelden zei ik wat. En om hem kwart te vertellen, toen zijn mem overleden weer. Hij had bij u altijd een column gehad in het Fries Dagblad. Toen is mem overleden en toen stuurde Ruus, of toen nam er contact op mijn sportredactie.
ken ik net nog 1 keer een column schroeven. Want het is aan moederdag en mijn mem is overleden. En nou ja, dat wordt dan gewoon eerbetoon. Dat is zo'n idee. Ja, dat zou de doorsnee voetballer, die zou dat misschien... Zou dat net wel? Nee, of die zou dat misschien wel denken, maar dat net waan. En hij doet dat, ja, ik vind het wel een mooie kerel. Ja, absoluut, absoluut. En dat zou misschien net een hele geweldige keeper, maar hij wil een Nederlands overtal hellen als tweede doelman. Wel bij een paar oorsezings van onderhoorn Maarten Stekelenburg. Trouwens nog meer transfernijs, want Jan de Jonge die gaat naar Bochum, wordt de assistent van Gert-Jan Verbeek. En ik dacht toch echt van, Henk de Jong zit wel naar Bochum te gaan. Ja, dat denk ik wel toch. Maar Verbeek die zit dat natuurlijk... die zal dat nooit als een vriendendienstje doen. Die zal wel echt zeggen van, ik sta niet nodig, vult dat mijn staf gewoon. Ja, dus... Maar ik dacht een beetje dezelfde types, ja, Jan de Jonge en Verbeek. Ja, misschien is dat toch wel net zo. Oh nee, dat vind ik net. Nee. Dat is van de boetekant misschien Verbeek zo. is een bok. Jan de Jonge net? Nou, de aaibaarheidsfactor van Henk de Jong ligt aardig hoger dan van Verbeek. Ja, dat bedoel ik. Ik bedoel van Verbeek en Jan de Jonge, die liet je bot op elkaar. Okay. En juist het wat simpel, Verbeek en Henk de Jong volle jaren bij elkaar zitten. Verkeerd begrepen. Maar ja, nou oké. Ja, maar Henk de Jong hier natuurlijk bij Heerenveen zitten moeten. Ten eerste, hij is dan een hele goede trainer. Een van de besten in Nederland. Ten tweede, hij drukt net zwier op de begroting. Qua salaris? Nee. Ja, en hij kan het bed bij Heerenveen opscoren. En, een vierde punt, terug Henk de Jong, dan is de bonus van het Frieswezen, wat Fab ik altijd mij droeg, die neemt ik mee. En het is commercieel zou dat heel belangrijk wezen. Want ja, maar toch heeft Henk de Jong al een paar keer onjoen van dit lijkt te gevoelig. Dat ben ik me niet eens, maar Henk de Jong is zelf bij Cambuur opgestapt. Dus wie nou voor Heerenveen het moment om zonder gevoeligheden Henk de Jong aan te nemen. Zolang het Hans Vonk bij Heerenveen zit, komt Henk de Jong net als trainer. Ja, die wordt net zo lang meer. Nee, maar die ziet het toen. Maar ik, en zolang Foppe er zit, ik net. Nee, maar, want Foppe is beste man, maar Foppe wil in zijn tuintje net een oor blomkebloeientje. Nou ja, maar Foppe had Henk de Jong geholpen met zijn cursus. Voorbereiding van het CBV, coach betaald voetbal. Ze zijn natuurlijk jaren naar televisieprogramma's geweest en dat soort dingen. Volgens mij is dat heel die verhouding dan 15 jaar. Van ja, die bos die zit er, die komt net. Nou ja, dat kan. Dat zou wel mooi zijn. Nee, maar dus ik denk dat we dat net ook doen. Maar zo Henk de Jong, maar horen we die hier voor een jaar kent misschien op papier, maar ze hebben alles aan. Dat is een voortstuurd. Nou, oké, dat is ik het verleden, prima. Maar omdat Henk te lui weer. Ja, ik heb Foppe nog vregen, ik zei waarom met Henk voet. Waar het om gaat is, toen Ron Jans naar Heerenveen ging, toen hier Henk de Jong als assistent van Greens meenemen. Dan hier Heerenveen hem gaan en hier ze hem nou nog gaan. Dan wie er daar nog wel hard trainen was. Die een mooi trokroei kan. Hij is net die toen. Dat wie ik gemiste kans. Maar ja, het is dan net zo moeilijk om Henk de Jong hard trainen te maken. Ja, ze zijn nou eens treppel, hè? Maar dat doen ze dus net. Nee, maar ja, ik wil even een paar maanden waarom. Ja, maar dat had geen zin. Maar daar kennen toch niks meer over hoor. Achteruit kijken, zij willen Van Hanegem, dat doen we alleen nog in de auto in de spiegel. Ja, nou ja, je moet vooruit zien. Dus ja goed, Streppel heeft 2-jarig contract. En maar goed, Henk Bloed, een man. Ik Streppel zou voortstuurd worden kennen. Ja. Ik zou Henk de Jong als heegste op mijn listje hebben. Dus ik ben vandaag bij Heerenveen komt Henk de Jong. Want Henk de Jong die hier natuurlijk vorig jaar vooral en dit hier ervoor had hij toch wel wat namen maken. Ja. In de Eredivisie. Hij is nou op vakantie in Turkije. Maar toch hebben orenclubs net zo vlug nog. Hij is natuurlijk een oudbrand door het dergsten. En dat scheelt en ik altijd. Dus die dergsten wordt er ik weer maar voeden. Dus het die op dat moment wel even nodig om Henk de Jong even in een wat oorduidelijk te stellen. Ik ben misschien net de goede clubs die het op dit moment vrij. De Willem Zwaas, de trainers, het is heel gewoon als trainers ontslaan worden. Hè? Nou ja, Henk was net ontslaan. Dan van de veromstuit denken clubs dan misschien wat is dat? Wat moet dat een nieuwe man wezen? Trainers die bloeien tot de laatste snik op hun stoel zitten. Krijgen ze
oud-voorzitters en oud-trainers trouwens, maar... Ja, ik ken het altijd weer op vappen. En, nee, maar uiteindelijk komt de cirkel altijd weer roen. Hey jongens, even naar de prestatie van onder oren. Ja, misschien wel een historische prestatie. Max Verstappen, een historische overwinning in elk geval bij de Grand Prix van Spanje. Dan denk ik altijd, Andries, ik sorry jongen, in die reebruine egen. Ja, is er nog een Friese link? Uiteraard. Is er een Friese link? Ja, want Max Verstappen die had ooit maar het zusje van Nick de Vries verkering aan. Dit is een man, dit is ook een man die dreamt Formule 1 haast. Nee, wacht. Of neem ik dat? Nee, het net andersom. Nee, dat de Vries mij het zusje van mij. Nee, echt. Oké. Ik heb het nog even opgezocht. Er is dus een link. Het is nou uit. Het is dus het is vorig jaar weer uit. Dat weet ik. Die Friese link die er dan weer, die is nou weer voort. Ja. Maar goed. Ja, dat wil je van het moment dat het op de bank stiert, hè, Albert Snijder. Ja, absoluut. Ja, want dat is sportgeschiedenis, jongen. Dat weet hoe 30 jaar weet je nog. Jij doe ik de eerste. Ja, maar die David Coulthard en Niki Lauda, als die commentaar niks is, dan ben je toch icoon uit die sport. Zeker. Niki Lauda zei van dit heb ik nooit zien en ik zal dit nooit. En dan ben er nog mensen die dan zeggen van ja, maar de Formule 1, het gaat om de auto en yield en bla bla bla. En iedereen die al die soerproemen die weet al ja. Dat dit ook voor de ontwikkeling van auto's is wat belangrijk is. Want we zitten al in een auto, hè, met onze cruise control en onze ABS en de kreukvrije zone en weet ik het wat al. Ja, dat wordt al je technieken die hieruit komen. Dus. Ja, maar er ben wel twee toekeltje voor zijn carrière vanzelf. Hè? Dat is ten eerste dat zijn huid. Ja. En ten tweede is dat Nederland. Ja, maar zijn huid had nog wat rommelutsen. Die huid, ja, nou dat moet nog maar. Want zijn huid die zal de wet op de remmende voorsprong in praktijk brengen. En het tweede is, hij is een Nederlander. Dus Nederland is net interessant. Ja, wat zou Riemer ervan vinden? Het is alle jaar, nou ja, maar die heeft wel zeker een goed en scherp oordeel. Ja, die heeft wel doel, die gemotoriseerd. Ik mag graag met Riemer over sport praten. Dat is, maar Formule 1 is politiek. En daar wordt markttechnisch tocht. En dan is het volle interessanter om een coureur uit Italië, Spanje. Nee, maar het interessante is dat je een coureur hebt van 18 die een megatalent is. Voor het eerst als Schumacher, volgen alle kenners. En als er uit België, Nederland, Japan, Taiwan of Zuid-Korea komt, dat maakt niks uit. Ja. Want Red Bull is een merk van winnaars. En Verstappen is een winnaar. En welk land er komt, maakt niks uit. Hij is een winnaar. Maar Verstappen komt denk ik uit Limburg. En dit is Omroep Friesland, dus we zitten hierbij. Formule 1 is Ecclestone, hè? Denk ik. We moeten even naar het doelpunt van de maand, jongens. Staat er maar in, jongens. Het doelpunt van de maand. Makken in Noorwegen. Zorg eventjes, dit is een doelpunt van LSK Kvinner. En je denkt misschien, waar is dan de makker van het doelpunt? Nou, het is een vrouw. Het is Sherida Spitsen. Zorg eventjes, van een meter als, nou wat zit dat wezen? Een meter als 30. Nou weet ik toevallig, het is trouwens nomineerd als doelpunt van de weekend daar in Noorwegen. Gerard, ik weet toevallig, de spelers bij het mediateam, heeft ze wel eens samen maken? Nou, op een training. Op een training, alleen nog op een training. Ja, wij trainen nooit met het mediateam. Maar ik dacht eerst, hij is wel houdbaar. Maar ook ik dacht dat pensioen had, maar ik dacht even zeggen, het is toch wel een knap doelpunt. Knappe goal, toch? Knappe goal. We schreven de vrouwenvoetbalwereld achter u zoals dat Henk de Jong toen een keer hier. Ja, dus, dat willen we absoluut niet. Dus hulde. Hulde. Alle jaren stemmen voor het doelpunt van de weekend in Noorwegen. Alle jaren even stemmen op het doelpunt van Sherida Spitsen. Heren, Albert, Andries, Gerard, Tiegetank. Dit wie Beans Sport op internet. Ik zou zeggen, nog een hele gezellige jong en ons na je weekend. Dag. Our planet may be home to 30 million different kinds of animals. Each individual locked in his own lifelong fight for survival. And deep down on the green hills of Africa lives the King of Congo. And because the competition is over, His Royal Highness will now predict another important match. Mijn volgende voorstelling. LDOK DWO. LDOK, best seizoen ooit. LDOK gaat winnen. 6-1. Beant Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.